Nee, toch niet. Hey, man! En door? En nu? Hoe moet ik dat doen? Moet ik zo dat doen? Ja. Maar hoe verhoudt het me dan? Ja. Wij willen. Ik kan toch blijven? Ik kan dat geloven. Wij willen het. Ja, hoor. Nee, ik kan toch blijven? Nee, doe nou gewoon. Nee. Ik denk dat ga je toch dit ding mee. Hé, schiet eens op. Je moet het kurkje ingeleiden. Je hebt toch ook iemand? Ja! Ja! Hij doet het gelukkig wel. Ah, die denkt aan Monica. Denk aan Monica. Geen potkijkers. Geen potkijkers. Meneer, dit is niet normaal. Ja, maar mij ligt er dichterbij dan bij Dave, volgens mij. Ja, klopt. Maar pak hem maar gewoon. Kleine schoenen. Geen robot, hè? Is dit normaal, Aad? Ja, Bertie kan het, die is het lenen.